Wat ben je zo precies aan het doen? Ik ben door korte brokjes aan het vullen. Lekker korte brokjes. Dat werkt ik prima. In plaats van insecten maar zoals in de natuur krijgen. Want wat zijn dit voor vogeltjes? Hongerige. Ze mee gebracht, om wat voor reden dan ik. Vaak als slachtoffer van katten. In elk geval, er wordt net door de orde voor zwaar op dit moment. En dan nemen wij dat door. Een rustig beurt is er net bij. Hè. Ze moet altijd voordringen. De ene is wat voeler dan de oren. Ja. Dat maakt ik wel een beetje opletten dat alle vogels wat krijgen. Ik begreep dat best een voederheid. Ja. Ik ben hier kwam naar een aanleiding van advertentie in de tipgever. Dat is een krantje voor de Oortrop en omgeving. En ja, zat waren een keer inrollen. Ze vallen haast in sliep, of net? Ja, ik hoef naar de eerste station. Maar wat is er zo mooi aan het werk van een voederheid? Oh, vogels zijn prachtig natuurlijk, hè. Dat is een genot om de vogels te hebben. En hoe vaak moeten jou dit nou doen? Ze moeten omtoeren voort worden. Nou, maar we gaan. Stil. Hoe lang moet je ze voor je voordat ze weer de wijde wereld in kennen? Nou, dat ze zelf verretten bakken. En dat ze zelf, er zitten bakjes in, etensbakjes. En als we zorgen dat ze zelf eten pakken, dan, ja, dan hoeven ze net meer te veel in. Dus maar hun zelf redden kennen. Zo. Ze kennen het wachten dat het erin lijkt. En hoeveel vogelbandjes heb je nou als heid? Nou, nu hulpbroden. Ja, als dat heel hier terug komt natuurlijk hulpbroden binnen. Hè. Het is nog vrij rustig. Maar alle vogels melkwanden, ja, dat zijn honderden natuurlijk. Zit er wat wetter, dan beweeg je die bloedwermpjes. En dan reed je die vogels erop. In elk geval, die leeft dus. Heb je ze alle keer eten, jong? Zat nog wel weer honger, ja. Nou ja, dat wordt niet lang meer, dan maken we weer opnieuw. Dan begint de volgende ronde weer door. Dus heel even pauze en dan gaat het weer beginnen. Ja.